toată noaptea ca într-o familie. Bagă șaptele! All you freaking assholes! Hallo! Wij willen een Hambra en een Hambra is een veilige woning. Het stuk van Pies. Het stuk van Pies. En nog meer Pies. Pies everywhere. En het lichtpunt die de Hambra op de ziel wordt. De Hambra, dat die een zee vol Pies. Ja. Helemaal dit snit gemaakt. Het is maar vol Pies. Mooi dat ik het net eens een keer. Pies is een keer fris met vanzelf, hè? Vrede op aarde. Nee, hier is een brachtje. Maar vrede is ik net oorvries, maar dat doet er net aan. En we gaan hem een zooi, is dat? Nee, dat op aarde. Nee, maar in elk geval is Instagram weer eens het ziel. En dat is schitterend mooi. Dat is zo mooi. Dus de waarlijk. Je bent echt kwalijk en zielig, want de rest goed. Ja, maar... Hey, doei!